Op dit stuit wordt er hut werken onder het nieuwe collectiecentrum. Er is lang hoe praat, Joet is het tijd voor een feestje. Een koker met 4 voorwerpen van de deelnemende musea wordt voor de eeuwigheid in beton stwart. Het Fries Museum, Tresor, het Fries Skipvaartmuseum, het Natuurmuseum en het Landbouwmuseum zullen het als depot broeken. Dat is hut nodig, zei Laurens Oldersma van Tresor. Hij is ook verbonden onder het collectiecentrum. Er komt van alles in. Er komt zilver, keramiek, meubels, landbouwwerktuigen, boeken, kranten, bisjes van het Natuurmuseum. Alles wat in de 4 instellings te zien is, komt er in het depot te lezen. Het gebouw kost dik 100 miljoen euro en wordt betalen door de provincie. Het wordt dwars bouwd zonder dure installaties om de temperatuur te regelen. In Denemarken had men uitgevoerd dat het echt zonder installaties kan. En wij zijn ook in Denemarken West te zien. En dat is een geweldig concept. De temperatuur in de depots gaat geleidelijk op en del. En zolang er maar net een grote temperatuur schok komt, is het prima voor de objecten. Tresor zal 6 kilometer om boeken en kranten in het nieuwe collectiecentrum opslaan. Dat depot zal een wichtige rol krijgen in de Friese cultuur en wetenschap. Musea wisselen geregeld van opstelling. Dus dan maakt de spul van sale af en dan wordt er het depot weer wat ophalen wat weer op sale komt. Verder binnen het studieobjecten van de wetenschap. Gewoon om te zien van hoe is de ontwikkeling geweest van de Friese Stutklok, van de Brandewienkop. Al dat soort dingen.